Tak een week een toontje tussen 11 en 12 zal het naar het eerste leerpooi voeren worden volgens de geleerden. Nou, dan maken we alwachtje vanzelfs. Maar het is heel belangrijk dat wanneer die gruitvogels die online hebben en op dat nestje passen, dat we dan alle rond te jouwen om dan de online uit te breiden, zodat de pieken takken meer helder zullen. Dat moet barren met deze nestkappen. Boeren kunnen die oeren nest met liepaaien drukken voordat ze ontwerp gaan. Zo worden de aaien beschermd in de sanierende sleepslangen. Die achter trekkers ontslepen bij het uitrieden van dong. Na het werk moeten de kappen dan weer voorthellen worden, zodat de vogels weer bij haar nest kunnen. Een intensief putje voor boeren. Die willen dat wel doen, maar vinden dat de provincie net alleen naar haren zien moet. Wij zijn geen kaper op de kust. Wij zijn de veehouder en wij zwaardigen voor ons vee en die hebben de graaivogels ook bij. Alleen dat je wel eens zeer als of de vos voorbij is, of de roek die pakt het nest achter je, of de stemmater die fret hem s'nachts op. En dat is wel een probleem.